Het stel lei op het strand naar het vuurwerk te zien. Doet dat al weer en zo voortwoenen die het mis. Meisken die draven maar handen in de lucht en die razen hierheen en daarheen. Je ziet meisken die zieken om oren meisken en ja. Många var ju förvirrade. Ja, een heel soort die wie en ik de kluts kwijt. En die wist net wat ze... You don't know what's going on, so it's very confusing. You don't know what's happening at all, just the shooting. And so people were very confused. De vrachtwagen kwam vlakbij waar zij zieten te stilstaan. Toen hebben wij je spul oppakt en ben we mooi draaft. En het strand daarnaast, daar staan al je strandstwallen. Daar hebben we onder scholen. Want toen hadden we niet eens al je pistoolschoten. Dus toen hebben we scholen. Zelfs zien ze eerst kweerlijk een idee wat er nou correct onder de hand wie. Wij hadden dat zitten en nou ja, toen wisten we wel dat er natuurlijk iets goed mis was. Maar we wisten niet net hoeveel wiet er skeert en hoeveel mensen had er wie maar geweren of pistolen. Maar toen we weer om in het hotel kwamen, toen kwam we daar een Zweedje in en die hier op een terrasje zitten en die hier alles jongen. Sarah en Jorrit binnen op huwelijksreis. Een reis met nog een zwarte rane. Ja, het is een heel groot contrast natuurlijk. Vergeleken met de bruiloft van vorige week en hoe we hier de eerste paar dagen omroen hebben. Ik ben al wel hele hoge gevoelens erbij natuurlijk. We zoen morgen we nog verder naar Italië en dat gaan we denk ik maar doen. Ik denk net dat we blijer worden van dat we naar huis gaan. Een soort toeristen vertrekken op het tijd uit Nice. Het is dien met de goede vakantiesfeer. Het is wel wat rustiger in de stad, Joert. En het strand en alles is natuurlijk afsluiten. Maar winkels en zo, de meesten zijn wel liepen. Maar het is wel wat leger en stil.